Kevin De Weert, verkozen als beste helper van het jaar. Je wint hier vandaag je eerste kristallen zweetdruppel. Wat doet dat met een mens? Ja, dat is een keer leuk natuurlijk. Hè. Ik bedoel, denk voor type renner als onze is het niet gemakkelijk om erkenning te krijgen van de buitenwereld. Omdat veel van ons werk toch gebeurt buiten dat de kamers er zijn. En als je dan door, op het einde van het jaar door de mens gekozen wordt, dat je toch een van de betere bent in die onderdeel van het vak, is dat wel leuk natuurlijk. Waaraan heb je deze trofee te danken, denk je? Oh. Ja, als je ziet, de jongens die er ook staan, zijn allemaal een beetje dezelfde type renners en die zeker zo goed een job doen als mij. Dus aan wat heb je te danken? Het zijn de mensen thuis die gekozen hebben, dus het is moeilijk te zeggen. Flip Gilbert noemt je de beste helper van het peloton. Dat is heel flatterend. Ja, sowieso zeker, omdat ook we zijn verschillende ploegen. Dus ik denk dat het voor hem iets moeilijker ligt om toch van een andere renner, van een andere ploeg, te zeggen dat hij een van de betere helpers van het peloton. Dus ik was al heel tevreden mee dat iemand als Philippe dat zei over mij voor het WK. Nu Mark Cavendish en Gianni Meersman erbij komen, wat ligt er voor jou nog in het verschiet? Ja, ik ga proberen gewoon zelf doen als voorbijgaande jaren. Overal wat de ploeg mij nodig heeft, zo goed mogelijk de kopmannen van ons bij te staan. Zie je nog een rol weggelegd als vrijbuiter in de Ronde van Frankrijk bijvoorbeeld? Ja, natuurlijk. Als een kans zich voordoet, ga ik die zeker niet laten liggen. Maar ik denk dat ik toch meestal van start ga gaan met een bepaalde taak. Natuurlijk, dat wil niet zeggen dat er een kans kan voordoen. En als die er zou zijn, zou ik die met twee handen grijpen natuurlijk. Hoe ziet jouw programma eruit voor volgend seizoen? We moeten met de ploeg volgende week eerst keer samenkomen. Dan wordt er een beetje gesproken over het programma. Dus ik heb er nog niet echt een zicht op. Dank u wel. Kevin De Weert.